hoeveel is over 2 weken, denk ik? Komen ze dan pas? Ja, Op de televisie, ja? De beroemde Kesselse bloemenzusjes van televisie. In Duitsland hebben ze namelijk miljoenen kijkers. Hallo, ik ben Joyce. Ik ben Evelyn. 2 Blumenexpertinnen aus Holland. 4 uitzendingen hebben ze al gemaakt en per uitzending waren ze zeker 4 dagen kwijt met de opnames. Was de taal dan het grootste probleem? Dit is, hier bij ons staat het gewoon klimop en in Duitsland zeggen ze de efeu tegen. Dat is die Foutinia Red Robin. En immer groene pflanzen. De huistuin en keukenduits, dat ging heel goed. Daarom was het avond iets preciezer. En dan hebben we een beetje hulp nu. Maar gelukkig waren de gezinnen zo vriendelijk om ons goed te helpen. Ja. Maar als het om de planten ging, kwamen we er vrij goed uit. Zo, hè? Planten, dat lukt. Ja. Ja. Hey, maar de beste nu wel 2 personeelsleden kwijt, hè? Want ja, een nieuwe carrière voor de dames. Nee, ik denk het niet. Nee, nee, die gaan toch gewoon verdeeld. Dat is zeker? Ik zeker, ja. Die carrière ligt toch hier? Ja, hier ligt dat hartje. Dat is de kleintjes. Leuk om dat te doen en vooral voor die leuke reacties. Dat waarderen we wel. Ik kijk zelden of niet naar een Duitse televisie. Naar de WDR? Ja, nooit. Ik kijk altijd naar de Limburger. Nee, niet gezien. Nee. Nee, heb ik nooit gezien. Nee, ken ik niet. Kennelijk hebben ze nog niet heel veel kijkers in Nederland, maar gelukkig vinden we toch nog een fan van de bloemenzusjes. Ja, hartstikke leuk. Ze deden het ook hartstikke goed. Ja, ik vind dat mooi en interessant toch, zo'n tuin. Heel leuk. En dan volgen er dus nog 4. Om de 2 weken komt er weer een uitzending op de WDR. Die Mission beginnt jetzt.